Morgen dan worden de Michelinsterren bekendgemaakt in Amsterdam. Altijd een spannende dag voor de chefkoks in het hele land en dus ook in onze provincie. En daar horen grote emoties bij. Jules Le Mont met Guido Graten. Nu is gebeurd, ja, sorry, ik moet even binnenkomen dit. Even schakelen. Echt, absoluut, ja. Nou, echt nooit verwacht dit. Dus, nee. Restaurant Jules Le Mont in Wittem kreeg vorig jaar in één klap 2 Michelinsterren. En de grote vraag is of er morgen weer zo'n verrassing voor Limburg bij zit. Jo Korteraad, welkom. Jij bent er elk jaar bij. Hoe spannend is het in die zaal morgen? Ja, zeker heel spannend. En veel chefs zitten daar toch een klein beetje te bibberen. Maar dat zijn de Oscars voor de gastronomie. Ja, daar staat wat op het spel. Er was al wat ophef over de Michelinsterren. Vorige week verscheen er online een lijst, een schermafbeelding van een lijst met de restaurants die een ster erbij zouden krijgen. Ja. Dat bleek nepnieuws te zijn, fake news. Er stonden 2 Limburgse restaurants op die lijst. Studio in Maastricht zou 1 ster krijgen. De Leuven zou de 2e ster erbij krijgen. Lijkt me enorm vervelend voor de chefkoks van die restaurants. Ja, nou ja, kijk, het was absoluut fake news. Dus iemand heeft gewoon wat met Photoshop zitten te spelen. En jammer genoeg is het dan ook nog overgenomen door sommige media, ondanks de officiële reactie van Michelin dat het onjuist was. En het was ook wel niet helemaal fantasie in die zin. Je kunt altijd, als je de wereld een beetje kent, kun je wel een beetje proberen in te schatten. Dus het kan best zijn dat van die lijst sommige misschien inderdaad in de prijzen vallen, maar andere weer niet. En dat is toch wel erg vervelend voor degenen die dan misschien de champagne te vroeg hebben opgetrokken. En laten we even kijken naar die 2 Limburgse namen op die lijst. Studio in Maastricht, de Leuven in Ubersberg. Ja. Kanshebbers? Ja, dat zijn zeker kanshebbers. Kijk, de Leuven dat is een kanshebber om van 1 naar 2 te gaan. Maar dat is niet simpel. En ik zie daar zeker mogelijkheden dat die naar 2 sterren gaan. Maar of dat dit jaar al het geval is, zou iets te vroeg kunnen zijn. Zou iets te vroeg kunnen zijn. Maar goed, ik ga er niet over, maar gevoelsmatig. Studio wordt vaker genoemd als een restaurant wat sterwaardig zou zijn. Daar kan ik me veel bij voorstellen. Dus dat is zeker een serieuze kanshebber. Maar in Maastricht zijn er zelfs 3 die zich serieus warm lopen. Ja, maar wat zijn andere kanshebbers? Ja, je hebt de Studio, maar je hebt ook nog Aucoin de Bons Enfants, waar een jong team er tegenaan gaat. En Château Neerkan dat er hard aan werkt om de verloren gegaane ster weer terug te krijgen. Dus 3 kandidaten in Maastricht. Ja, en dat is wel erg spannend. Dat is spannend. En verder in Limburg nog meer kandidaten. Nou ja, een paar jaar vind ik toch ook wel een goede kans hebben. Damians in het Arresthotel in Roermond. Nou, gaat het dan nu gebeuren of moeten ze toch nog een beetje geduld hebben? Een outsider is misschien in Weert Flavors. Die zaten eerst in de Bib Gourmand sfeer. Die zijn nu toch stap voor stap hoger geklommen. Vallen nu wel in de prijzen of moeten die ook nog even geduld hebben? Maar in ieder geval hebben we met name met jonge chefs in Limburg hebben we weer behoorlijk wat kansen en blazen we ons partijtje mee. Ja, er zit potentie. Na een tijdje waarin het wat moeilijker ging, zeg jij, gaat het goed op culinair gebied in Limburg? Ja, ik denk dat wij hebben al aardig wat sterren, maar met een beetje geluk en zeker met die jonge gasten erbij, kunnen wij dat Burgondische karakter nog extra onderstrepen. Maar het fijne is in ieder geval dat die trend van dat al die getalenteerden naar Amsterdam gingen, want daar was het veel hipper om daar te gaan koken. De laatste jaren is dat toch een stuk minder geworden. En zie je ook dat ze hier blijven en hier. Ja, dat is goed nieuws. Dat tij is gekeerd. Het blijft spannend. Morgen zullen we het weten. Jij zit in de zaal en dit wordt ongetwijfeld vervolgd. Dank je wel, Jo Korteraad.